Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. 2 grote branden duurt in Friesland. In Wolvengeer wie brand in een sportcentrum, Avanti. Daarbij binnen 3 mensen van Woenerrekken. In Haas die het spekjesfabriek van Astra Faam, het jedere Frisia in de brand. Op de stad zijn wie de omjouwing wie een grote reekwolken te zien. En in Dwarpen was Mullum en Minneskeer moesten Ruten en Dwarren dicht. Vast wie bekend iedereen Haas net hier van Woenerrekken. Voor u is in Haas verslagjouwer Douwe Boersma. Douwe, wat is op dit moment de stand van zaken? Nou, op dit staat binnen de bronwachten druk bezig met het nijblussen. Het meeste vuur en de meeste rook is voort. Dat wie vermogen wel hoort, zo'n goed 11 van heen brutst het vuur uit. In een machine die de spekjes droeg. Er is nog bezocht door het personeel om het vuur zelf uit te maaien. Dat slagen net. En dus wordt elke een evacueerd uit het bedrijf en de bronwacht waskaren. Hoe redelijk gauw wordt de bron opschaald naar een hele grote bron. En waar kwamen korpsen hierin uit onder andere Massum, Boetenpost, Frenscher, Haas, Ljout om waar deze bron te bestrijden. Goed 100 bronwachten hakken het aan oer. Maar uiteindelijk konden ze net al te volle dwan. Een groot pad van de fabriek is helemaal verlengen. En de mijwerkers die konden net een soort van dan tasje. Ik ga echt verschrikkelijk aan doen. Ik hield zelf niet eerst voor mogelijk gewoon, maar hoe zag het dat gaat? Op een gegeven moment kwam de voerder waarschijnlijk een gat in het dak of zo. En er kwam een partij zuurstof bij en in één keer schijt het zat er door de hele haal heen bij wijze van spreken. Dat is, en gelukkig bent er dus geen ongemakken gebeurd. Mijn meesten net, want dat is het allerslimste naar wijze. Nou, ik was buiten bezig aan de achterkant van de fabriek. En toen liep er al een collega langs me heen en die zei er is brand bij de spiraaldrogers. Hoe het exact ontstaan is, weet ik niet. Maar ik zag dus wel enige rookontwikkeling uit de fabriek wegkomen. Ja, er gaat een gevoel van machteloosheid door je heen. Want je kan niks doen. Je wil er graag wat doen, maar het kan gewoon weg niet. Naast die Frisia staat goed in de bron. Wat betekent dat voor je bedrijf? Ja, wat het voor ons betekent. Luisteren. Het is een hele sneuboel wat het natuurlijk gebeurt met Frisia. En wat het voor ons betekent gaat, is dat we het spul ontruimd moesten. Stel dat het overslaat, dan hebben wij een probleem. Als het plastic in de fik verliert, daar hebben we helemaal niks aan. Nou, we zijn al dus hier nog binnen dat spul allemaal ontruimen. Ook eigenlijk uit voorzorg. Stel dat het overslaat, dan vliegt het plastic meest niet in de braan. Douwe, er heeft een persconferentie geweest over de brand. Is er nog nieuws uitgekomen? Nou, daarin is onder andere verteld dat de bewoners van Winaam en Mullum, dat de reek grotendeels omheen dat verharden een bijeenkomst is in de Dwarpen. De grote reekwolken die hier wij kwamen, die weer bij droom riep te zien en die gingen jocht over die Dwarpen heen. Ja, skelijk reek is voor zelfs altijd een skelijk, maar acuut gevaar voor de meesten eronder had er net best. Maar om de meesten goed te informeren binnen de verharden bijeenkomsten. Oké, Douwe Boersma, voor dit moment bedankt. Inwoners van Mullum, Winaam en Starsbierum kregen vanmorgen de opdracht om Ruten en Dwarren te sluiten. Je mag je waskool gekregen, hoe ging dat? Vanmorgen kwam eerst de directeur even op visite en die meldde bij ons dat er een brand was in Harlingen en dat wij even erom moesten denken dat we niet zomaar naar buiten gingen vanwege de vieze wolken die hier overheen kwamen. We zijn nog even wezen kijken en buiten en we hebben meteen alles afgesloten en we zijn binnen gaan spelen, want we hadden bijna pauze. Aha, dus pauze is helemaal weer binnen Trobbracht? Ja, hebben we helemaal binnen Trobbracht. En we zijn druk aan het spelen gaan in de hallen en in de klassen. En iedereen liep wat door elkaar. Maar ja, we zijn allemaal wel een beetje gespannen, want het is toch wel een beetje erg wat er gebeurt. En hoe komt het allemaal en wat is er aan de hand? De kinderen die willen graag weten wat er aan de hand is. En het waait echt over ons dorp heen. En het is nog net door, hè? Het is nog net door. Nee, het zijn al ouders geweest die hebben al gebeld en gevraagd wat doen jullie met de kinderen? Nou ja, daar melden wij ook van. We blijven binnen. En ja, om 12 uur, hoe gaan we naar huis? Ja, van de brandweer mogen we naar huis. En dan ook maar weer direct binnen blijven. Want ja, ze weten nog niet wat er verder aan de hand is. Dus om 12 uur gewoon naar huis? Ja, 12 uur gaan we gewoon naar huis. Ja. Is de bronwacht hier nog onderdoor? Ja, ze zijn hier geweest. Een man of 4 stonden hier bij de deur. Of we het al wisten of we wat gehoord hadden. En we hadden het brandweerautootje al door de straat zien rijden. Ja. Dus ja, verder weten we ook van niks. We hoorden het vanochtend om 9 uur al. Ik dacht, nou, er is vast wat aan de hand. En nou, ja. Je ziet het wel. Ja. Ja. Maar hij is geen waskool ging je als binnenbleeuw moest? Ik heb niks gehoord. Ik heb wel de ramen dicht gedaan. Helemaal niks gehoord.
Wij hadden net vol hoe jet. Nee? Ik jij op een gegeven moment wat sirenes en ik groene hoes en ik zie zwarte lucht. Ja. Dat wie het. En verder stink ik ik zie mijn ruiten meteen waar, want het stonkt wat boven. Dus ik heb de boel meteen weer, maar verder weet ik het net, ja? En de radio net omzetten? Nee, moet dat? Nee, dat gaat wel misschien. Maar het is me net direct droog. Nee, hoeft niet. Als er wat onder hoorn is, jerf het vanzelf. Dus het stonkt er boven wat, dus ik heb de ruiten tegen en dan is het weer klaar. Had je iets dringends te doen? Ja, ik ga met de trein naar Leeuwarden. Voor werk of school of zo? Nee, naar mijn ouders. Oké. Ja, die wonen in Leeuwarden. Maar geen schrik in de beurlig? Nee. Het was al een vraag van de kinderen van groep 8 of de dieren ook naar binnen werden gehaald. Nou ja, we hebben ze gerustgesteld. We zeiden dat doen de ouders vast wel. Wat voor dieren gibt dan? Kippen. Zeer gevoelig, zei dat meisje al dus. Ja. Wie de brand in Haas. Maar ik in Wolfgeer, wie er vanmorgen een voele brand. Daarbij binnen 3 mensen verwoenen rekken. De sauna van Avanti Lifestyle rekken ze normaal trek naar de opening van de sportskwallen in de brand. Ik was met een patiënt bezig en op dat moment wordt op mijn deur open gedaan van we moeten eruit. Dus rook en brand. Toen zijn we eruit gegaan. Hebben we vanuit daar de nooddeur opengezet voor de brandweer. En de brandweer naar de plek hebben begeleid. En eigenlijk alle klanten die op dat moment binnen waren ook gelijk naar buiten gehaald door de collega's. Dus op dat moment ging het eigenlijk heel snel. Er waren een tiental sporters aanwezig. Die zijn er gelijk uitgegaan. En ze hebben nog geprobeerd om wat te blussen. Nou, en 3 van onze medewerkers hebben wat rook binnengekregen. En die zijn nu inmiddels naar Heerenveen toe gegaan, naar het ziekenhuis. Weet u hoe het met ze is? Zoals ik nu een beetje begrepen heb, gaat het allemaal goed. De brandwacht had nog bezocht om in het gebouw te blussen, maar dat wie net veilig. Daarom had ze een god in de morgen zagen. Dat is de vlugste manier om bij de brand te komen. Bij dit soort panden wel, omdat het niet meer vertrouwd is om naar binnen te gaan. Je kon ook vanuit de hoogwerkers zien dat het dak al behoorlijk ingezakt was. Dan is het niet meer verantwoord om naar binnen te gaan. De sfeer in het gebouw is grut. De brand is uit, de temperatuur is aardig naar beneden. We zijn nu aan het ventileren, maar er is behoorlijk veel schade. Wat voor sfeer? De bovenverdieping is deels uitgebrand. Daarna de benedenverdieping waar alle sporttoestellen staan, daar ligt een laag water van een centimeter of 8, 9 in. Dus je kunt wel nagaan dat het toch behoorlijk schade is. Wat ik vernomen heb van de brandweer is dat er behoorlijk veel schade is. Dus eigenlijk het grootste deel is verloren. Ja. Ik heb gelukkig wel een gesprek vanmiddag met de gemeente om te kunnen kijken waar wij eventueel naartoe kunnen gaan om ons bedrijf zo snel mogelijk voor te kunnen zetten. Maar dat is nog iets wat ik vanmiddag moet bespreken. De correcte oorzaak van de brand is nog net bekend. We vertrouwen het waar. Joen en vannacht roeg waar. In de kustgebieden is de zuidwestenwind hut ons warm heftig, maar zo'n aan een bui. Morgen eerst wat rein, daarna droeg, maar het blijft bewolkt. Lettermiddags een protte ruimwetter, zwieren windstieten en een temperatuur van een gratis zandje 18. En het zag weer deze uur, dadelijk hier en de sport in Boppenslag. En ik meld me maar een nij uur. Aan ze om 6 uur. Graag tot dan.